Small loft, great results. Dat is de slogan die het beste past bij Wil en Falco Ebben uit Leeuwen. Sinds hun start in 2000 behoren ze tot de kampioenen en behaalden ze vele eerste prijzen op NPO-vluchten. Door de jaren heen creëerden zij hun eigen karakteristieke stam. Het mooie in de duivensport vind ik dat je als kleine liefhebber met minimale mogelijkheden het op kan nemen tegen de grote jongens die alle mogelijkheden hebben. En als je dan de juiste duiven hebt, dat je ze dan toch nog kan verslaan. Wij zijn Wil en Falco Ebben. Wij vormen al een combinatie sinds 2001. We zitten allebei in de duivensport vanaf de jaren 90. En in 2001 hebben we de handen ineengeslagen en zijn we bij Willy begonnen om een combinatie te vliegen. En we hebben zo afgesproken dat Falco zou met zijn jongen op zijn eigen adres spelen. En ik zou met de oude en jongen op mijn adres spelen. We hadden duiven bij schaalakers gehaald en die deden het dan gelijk goed eigenlijk. Ja, dat was wel bekend dat die goede duiven had. Hè. En ja, dat bleek ook wel. Ik had vroeger andere duiven uit krijgertjes, laten we zeggen. En nou, die verschaalakers kwamen, ging het gelijk heel goed. Nou, het is eigenlijk zo dat Willy dus uit Deesters verhuisd in 1999. Ik had op dat moment geen duiven. 1 of 2 jaar niet. Ik woonde nog thuis en ik zat op school enzovoort. En we hebben toen eigenlijk maar de 6 of 8 beste duiven meegenomen van wat we toen hadden. Dat waren dan krijgertjes uit de club. Met een beetje de origine van de Verbart 46 met name. Die man die zat bij ons in de vereniging vroeger. Dus dat soort hadden de mensen bij ons in de omgeving. Die duiven zijn toen meegenomen door Willy. En ik had ondertussen bij Schaalakers 5 koppels eitjes gekocht. En die zijn toen naar Willy gegaan, die duiven eruit. En vanaf dat we die duiven gekruist hebben, konden we eigenlijk ook een groot verband aan de bak komen. Voor die tijd was het op verenigingsniveau ook al goed. Maar nadat die schaalakersduiven zijn ingebracht, werd het groot verband ook goed. En toen hebben we ook nog bij Arie van Beek duiven gehaald. Ja. En die kruisten heel goed met die van schaalakers. Dat ging toen geweldig. Die kruisten we met Arie van Beek. Dat waren klakduiven en Falco. Toen ging het echt wel goed. En welke duiven kwamen daaruit? Roosje bijvoorbeeld. Ja, dat was dan Roosje was een kruising van Arie van Beek samen met het oude soort. Dus dat is eigenlijk ook de stammoeder geworden, nog heden ten dagen. Roosje won 6 eerste prijzen in groot verband. En dat was ook de eerste duif waar we bekendheid mee verwierven eigenlijk, omdat dat gewoon een heel bijzondere duif was. En met schaalakers gekruist aan dezelfde moeder als Roosje hebben we onder andere de elfpenner gekweekt. Dat was een halfbroer van Roosje. En de Masja, dat was een halfzus van Roosje. Die hadden allebei een doffer van schaalakers als vader en Suske als moeder. Die Suske gaf met 3 verschillende duiven. Wat presteerden die duiven in het begin, Willy? Nou, dat ik met die jonge duiven toe begon dan, hè, de eerste jonge duiven. En toen speelde ik geloof ik 2 keer de eerste in de kring. Ja, en toen wist ik al genoeg van, ja, dit zijn de goede duiven. Want ik kon op een oude adres met andere duiven eigenlijk niet een goede prijs vliegen niet. Toen wist ik gelijk, ja, het ligt aan de duiven en niet aan mijn verzorging. En toen we begonnen in 2001 werden we al tweede kampioen van de afdeling met de jonge duiven. Dus dat kan ik me nog herinneren van die tijd. En ook dat we eigenlijk ieder jaar, ondanks dat we maar een paar duiven hadden, in het begin vlogen we maar met 8 koppels, ieder jaar verschillende teletext-noteringen behaalden. En de eerste NPO-vlucht werd gewonnen met Roosje. Ik denk dat het 2006 was. Die vloog de 6 minuten vooruit van La Ferté-Benard. En dat was toen een vlucht met zuidoostenwind. Toen zaten we 1 en 2. En en toen in 2008 won een kleinzoon van Roosje, Diablo, dat momenteel natuurlijk ook nog een van de stamvaders is, won de eerste NPO Monacour. Toen zaten we ook 1 en 2. En dat was wel tegen bijna 17.000 duiven toen. En zo is het eigenlijk doorgegaan en de meeste bekendheid hebben we toen toch verworven met onze prestaties op de eendaagse front waar we ons destijds helemaal op toelegden. Een van de hoogtepunten voor ons was 2009. Toen wonnen we 2 NPO-vluchten achter elkaar. Dat was met Conan en Danara, die 2 duiven.
waren al 2 toppers. Die daarna vloog het jaar ervoor tweede NPO naar een hokgenoot toen Diablo 1 zat. En die Conan die vloog 3 keer top 10 NPO. En toen werden we ook 5e nationaal kampioen eendaagse vond in dat jaar. Dus als ik me naar de beginperiode herinner, dan was dat echt een topjaar. Ons voordeel noem ik altijd van dat wij de Valken dus met jong duiven vloog. En ik met jonge en de oude. En dat de beste jonge duiven van Valken naar mij kwamen. En daar zijn we vaak heel goed mee geweest. Dus toen konden we ook echt kiezen tussen duiven. En dus als ze als jong duif vroeg vlogen, dan kwamen ze naar mij toe. En die van mij ook dan, die bleven dan. Dus dat was denk ik ook een deel van succes eigenlijk. Dat vond ik heel belangrijk, dat elke keer de jong duif van Valken die het goed deden naar mij kwamen. Overwinnen hebben we 20 jaar gedaan, Valken of iets. Ja. Dus we hebben tot ik ook begon te vliegen, vanaf mijn adres met oude duiven, hebben we altijd de jongen overgewend. Dus dat is tot 3 jaar terug. En als je dan kijkt naar de beste duiven van de laatste jaren, dan noem ik de Linus en de Indy. Dat waren bijvoorbeeld allebei overgewende duiven. Dus ja, er zijn heel veel goede overgewend. Er zijn ook een heleboel duiven overgewend die het als oude niet deden. En uiteraard, omdat we er maar een paar overwenden, hebben we natuurlijk ook heel veel duiven als jong weggedaan. Dat potentieel wel goede oude waren geweest. Dat is dan een keerzijde ervan. We konden toen echt wel streng selecteren, laten we zeggen. Er moest echt wel goed vliegen, wouden ze blijven. Dus ja, dat is ook een voordeel. In 2009 hebben we toen onze beste 2 duiven verkocht. Dat is iets wat we tegenwoordig niet meer doen, maar op dat moment was de situatie anders. Toen hebben we een paar iets mindere jaren gehad, vind ik zelf. En toen liepen we een beetje vast met onze stam. En toen heb ik besloten om in 2013 weer een ronde eieren bij Ad Scharlakers te kopen. In tegenstelling tot veel andere mensen die zulke duiven allemaal op de kweek zetten, zijn wij daarmee gaan vliegen. Dus we hadden ongeveer 20 jonkies daarvan. En een van die jonkies was Indy. En dat heeft ons weer een hele nieuwe impuls gegeven. Want de Indy is natuurlijk momenteel bijna in iedere duif vertegenwoordigd. Indy vloog ook 6 eerstes. Vloog 3 keer op teletext. Heeft geen NPO-overwinning, maar wel een tweede NPO en een derde NPO meen ik. En ik dacht een 4e jaar, tweede, derde, 4e NPO. En die werd natuurlijk moeder van de Linus. Die zelf een eerste nationaal van de sector vliegt. En dan weer vader is van de huidige 2 toppers, Pizza en Pandemic. Dus dat zijn natuurlijk de toppers van dit moment. Linus is een zoon van Diablo. Diablo won een eerste NPO Molencourt tegen bijna 17.000 duiven. En Diablo is een kleinzoon van Roosje, waar het allemaal mee begon. Op dat moment zat Diablo gekoppeld aan Indy, rechtstreeks van Ad Scharlakers. En Indy won 6 eerste prijzen, waaronder 2, 3 en 4 NPO. Linus die won in 2018 de eerste nationaal Chateaudun in de sector. Dat is echt een hoogtepunt voor ons. De eerste keer dat we een eerste nationaal in de sector vlogen. Nou, die duif die vloog al fantastisch, want die stond voor die tijd al duifkampioen-generaal van de kring. En we hebben toen besloten hem op de dagvond te zetten. En hij is natuurlijk ook een geweldige kweker gebleken. Hè? Dus hij is vader geworden van Pizza en Pandemic. En ja, dat zijn de vaandeldragers van dit moment. Dus in 2013, die eieren van Scharlakers waren heel goed bevallen. Toen hebben we besloten in 2016 weer een ronde eieren bij hem te kopen. En in 2017 hebben we ook weer een ronde eieren bij Scharlakers gekocht. Daar zaten 2 hele goede bij, die bij de nationale Asduiven Jong eindigden. Uiteindelijk hebben we er niks van overgehouden, maar dat komt eigenlijk omdat bij ons de nadruk toch ook een beetje op de dagvond ligt. En ik de indruk had dat die 2 asduiven niet echt geschikt waren voor de eendaagse vond. In 2015 heb ik ook een gouden slag geslagen, want toen was ik bij Peter Jansen. En toen kreeg ik een duif mee voor de Vondspiegel. Die had hij geschonken. En toen zei hij tegen mij, hier heb je er 2, zoek er maar 1 uit voor jezelf. En ja, daar waren 2 duiven topkoppels. Eén kwam uit zijn, volgens mij was een zoon van Dolce Vita van Pieter Veenstra, ik weet niet meer hoe die heet. En die andere was een zuster van zijn Muller. En dat was een nationale asduif eendaagse vond die uit de zoon van de kaasboer kwam. En ja, dat sprak mij bijzonder aan, dat duifje. En toen heb ik die zelf gehouden en dat is onze Katja geworden. En dat is momenteel echt een van de stammoeders. Die duif die heeft verschrikkelijk veel eerste prijswinnaars een groot verband gegeven. Onder andere ook bij Frans Strikker die er geweldig mee is, die er zijn hele hok mee heeft opgebouwd. Dus dat was echt een gouden slag.
Die is van 2015, een rechtstreekse van Peter Jansen en een volle zus van zijn Muller. Die Muller werd nationale asduif in de eendaagse Fondspiegel over 3 jaar en die won meerdere eerste prijzen in de afdeling. De Katja is nog een kleindochter van de beroemde kaasboer en ook een nazaat van de kannibaal, dus een prachtige stamboom. En die heeft bij ons echt geweldig gekweekt. Dus ze is onder andere moeder van Pizza en Pandemic, de 2 beste duiven van de laatste jaren voor ons. Maar ook onder andere van Lady Guusje. Dat is een duivin van 2016, die zit bij Willy op het kweekhok. Die werd ook 9e nationale asduif. Van de Nanko, die werd 22e nationale asduif, eendaagse vond. En een hele rits kleinkinderen die goed vliegen. En dan noem ik dan met name de duiven bij Frans Trikker. Die heeft er 4 eerste prijswinnaars uit in afdeling 9 Noord of de afdeling. Daarnaast ook nog een Olympiadeduif. Het zijn allemaal kleinkinderen van Katja. Dus die duif is echt van onschatbare waarde geweest voor ons. We zijn natuurlijk altijd op zoek geweest naar goede dagvondduiven en ook naar bloedverversing, zeker een aantal jaren geleden. En aangezien het principe nu eigenlijk is, ze moeten eerst maar eens vliegen, denk ik, ja, wat kan ik doen? Ik kan een dure duif kopen uit een heel goed koppel, of ik haal wat goedkopere duiven en ik ga er direct mee vliegen. Dus vanaf 2019 tot en met dit jaar, het is nu 2023, heb ik ieder jaar 10 jongen gekocht bij Fernand en Koen Maria uit Tiele, België, om mee te gaan vliegen. En ja, daar zijn we ook heel succesvol mee geweest. En dan vooral met die duiven die we in 2020 hebben gehaald. Want daar zaten niet 1, maar 2 supers bij. En dan heb ik het over Peke, die eerste nationaal Rufec won, vorig jaar, 2022. En over Pita, die is dit jaar asduif dagvond in de afdeling geworden. En die vliegt onder andere 3 of 4 keer in de eerste 10 van de afdeling. 4 keer, ja. Dus die duif van Fernand, daar zijn we ook zeer gelukkig mee. En ook vooral omdat ik daar eigenlijk speciaal heb gevraagd om duiven die goed zijn voor de eendaagse vond. En dat bleek ook wel. Deze duiven die waren echt super op met name de dagvond. Peke is een geweldig mooie duivin. Het is eigenlijk de mooiste duif op ons kweekhok. Ze is de kleindochter van de nationale asduif eendaagse vond. Nou, Peke was als jonge duif al goed. Die werd de duifkampioen in de kring. Het is altijd al een goede duif geweest, maar het hoogtepunt met Peke hebben we beleefd in 2022, want toen hebben we er op Rufec gespeeld. En toen won ze de eerste nationaal voor sector 3 en 4 en was tevens de snelste duif die dag op de marathon vluchtte. Nou, Pita is van 2020 ook, die komt ook van Fernand en Koen Maria af. Het is een kleindochter van Triggerfinger van de Heden, een van hun beroemdste duiven. En Pita vliegt 4 keer in de eerste 10 van de afdeling en is in 2023 duifkampioen dagvond van de hele afdeling geworden. Dus Pita die is daarna ook naar het kweekhok verhuisd. Duif moet kwaliteit hebben, maar ze moeten goed verzorgd worden natuurlijk. En een ritme hebben altijd. En je moet er dan ook veel voor doen. En dan ligt ook aan die kwaliteit van de duif, maar ook de inzet natuurlijk. Niet alleen kwaliteit, maar ook inzet. En zonder inzet zal het ook niet lukken, denk ik. Dus je moet er veel voor doen. Als de oude duiven niet in orde zijn, dan haal je er waarschijnlijk ook geen goede uit. En als ze beter in orde zijn, dat ze meer kans hebben dat je ook goede duiven kweekt. En dat is ook een heel belangrijk iets, denk ik. Ja, je moet ook een beetje geluk hebben natuurlijk met koppels in elkaar zetten. Want je kunt het niet alles van tevoren zeggen natuurlijk. Er komt ook geluk bij kijken, of je een goede kweekjaar of nee, want anders zou het alleen makkelijk zijn. Er komt ook een beetje geluk bij. Maar dan heb je een koppel, hè, dat staat al 3 jaar op elkaar en toch bijvoorbeeld maar om het jaar een keer een goede uit. Waar ligt dat aan, denk je? Ja, omdat er weinig goede worden geboren natuurlijk. En als een duif 3 bij elkaar zit, dan is dat te lang voor 1 duif eigenlijk. Dan moet je een keer omkoppelen of zo, maar niet te lang tegen elkaar laten zitten. Eigenlijk is het best dat je veel omkoppelt. Denk je er ook zo over, Falco? Ja, daar denk ik ook wel zo over. Alleen het probleem natuurlijk bij ons is dat we heel weinig kweekduiven hebben. Dus op een gegeven moment ben je ook een beetje door de mogelijkheden heen. Maar een koppel dat ieder jaar goede geeft, dat mag van mij wel samen blijven.
Alleen zoveel koppels heb je niet die ieder jaar goede geven. We hadden bijvoorbeeld de Icarus Kid Ardennen, daar hebben we jarenlang goed uitgehaald. We hebben natuurlijk Sirius gehad, dat was een zoon van Roosje, dat was ook een topkweker. Echt verschillende NPO-verwinners uitgehaald, kinderen en kleinkinderen. Ik denk dat onze duiven gewoon zo succesvol zijn, ook bij anderen, omdat wij dus er een eenvoudige maar goede verzorging op nahouden. Weinig met de duiven prutsen. En over het algemeen de duiven allemaal uitgetest worden op de vluchten voordat ze in de kweek worden ingezet. Natuurlijk zit er ook wel eens een onbevlogen duif op de kweek, maar toch niet zo gek veel. Dus ze zijn allemaal uitgetest, ook onder ons systeem zeg maar. Dus die duiven van Marië, die hebben bij mij gevlogen dan, bij mij thuis. Dus die passen ook in het systeem, dat is ook belangrijk. En ja, door jarenlang gewoon streng te selecteren op gezondheid, op vluchten van 100 tot 700 kilometer, komen op een gegeven moment de beste duiven bovendrijven. Je moet de duiven gewoon spelen op de vluchten waarvoor ze bedoeld zijn. Ja, ik heb één uitzondering gemaakt en dat is de Pandemic. Die is de laatste jaren niet meer mee geweest op de eendaagse vond. En die duif vloog zo goed op de Vitesse midvond, ik durfde dat gewoon niet aan. En verder gaan we Willy en mij gewoon alle duiven naar de eendaagse vond. En gelukkig zijn we eigenlijk op die eendaagse vondvluchten niet zo heel veel goede duiven verspeeld. Ik kan me nog eentje herinneren, dat was de Masha, die was van 2004. De 208, daar nog steeds pijn in de buik van dat we die kwijt zijn geraakt. Want die was bijna net zo goed als de halfzus Roosje. Die Masha vloog ook verschillende keren op teletext en die won ook op een Vitesse-vlucht een eerste in de regio. Dat was een prachtige duivin. Dus ja, daar ben ik ook nooit vergeten dat we die kwijt zijn geraakt. Maar over het algemeen valt het gelukkig nog wel mee met de verliezen van goede duiven. Natuurlijk raken we wel eens een goede kwijt. Maar... Toen Linus goed vloog, toen stond hij bovenaan de Valko met de midvond. Hè. En toen hebben we toch maar besloten van, we zetten hem toch maar op de dagvond. Ja, en dat was toen goed. En, ja, toen vloog hij het eerst in de sector. Hoe was dat moment toen? Oh, geweldig. Ja, ik kwam echt pal uit het zuiden, terwijl ik er weinig zie. Ja, en ik had toen een oudere man bij me, een schildman. Ja, dat was geweldig. Maar ik wist ook gelijk dat hij vroeg was. Jij was toen nog verkerken, Valko. Ik was filmen met Hij was filmen, ja. Ik wist, denk dat moet goed zijn. Ik heb gelijk gebeld naar Valko. Toen zei Bas Verkerk al van, ja, dat moet te vroeg zijn. Dat kan niet anders. Het was neem ik aan een soort hoogtepunt voor je. Ja, maar ja, goed, ik toch wel meer, toch wel meer dan 83 toen tegen 16.000. Dat was toch ook 1 en 2 spelen met die jongduiven. Dat was toch ook, ja, ik heb er wel meerdere gehad. En 2 keer toen achter elkaar met de dagvond, het eerst in de afdeling. Wel, voor zo'n klein hokje dan, hè. Ik bedoel, als je ziet het aantal duiven, toen in die tijd hoefde er nooit meer als 10 mee. Dus ja, en dan het eerste te spelen, dat valt nog niet mee. Ik bedoel, ik geef er dan geen 50 of 60 mee. Dat is toch nog even andere koek. Nee, ik heb er wel mee, ja, toch best wel veel hoogtepunten wel. Ja, dan kun je ook even genieten dan. Hè. Als je het soort duiven zou willen beschrijven, zou je dat kunnen? Qua bouwen vind ik altijd een beetje, dat het een beetje langer moeten zijn en zo. En best wel een goed karkas en stevig zijn. En ook belangrijk is, toen je altijd mijn jong duiven nagekeken heb, als ik nou mijn jong duiven, ging ik altijd kijken van, ja, die zit daar. Die kan ik zo pakken. En die kreeg ik altijd meer kans. En toen kon ik het selecteren, jong duif, als ze 1 keer vroeg kwamen, dan was er voor mij dat bekend, die blijven. De rest maakte dan niet meer uit. Vliegend duif 5 keer 30ste, zie ik niet zitten. Als ze vroeg kwamen 1 keer, dan vond ik als jong duif genoeg. Hebben we altijd nog gekeken, Valko? Ja, ik denk dat dat inderdaad wel een verschil is met veel andere liefhebbers. Wij hebben gewoon de lat heel hoog liggen. En het gaat echt met name om kopprijzen natuurlijk. Dus ik heb er dit jaar ook een doffer bij zitten, die is nou ik geloof 15 of 13 keer mee geweest en ik geloof dat hij 2 keer gemist heeft. Maar die heeft 6 prijzen 1 op 10 en nooit 1 op 100. Ja, daar hebben we niks aan, zulke duiven. Maar ik denk dat hij bij heel veel andere mensen gewoon blijft. En bij sommigen gaat zo'n duif nog naar het kweekhok. Ja. Dat is uiteindelijk dan ook deel van het succes. Die duiven komen dan meestal ook op het kweekhok terecht, hè, die dan vroeg vliegen. En dan wil je natuurlijk niet zeggen dat je er allemaal goed uit haalt, maar ik denk dat je daar meer kans zet. En, ja. Net wat Valko zegt, van, je kunt een keer een duif die niet gevlogen heeft uit goede kont op het kweekhok zetten, maar niet te veel. Is dat echt zo dat duiven die zeg maar, als jong zeg maar, een keer vroeg vliegen uiteindelijk later? Ja, ik denk dat ik dat zelfs wel zeker weet. Als ik goed nadenk, dan als een duivertje vroeg komt, als je de joling 8 doen. Er zijn natuurlijk bij die het niet doen.
Daar heb ik ook wel voorbeelden van als jong helemaal niet deed, maar denkt, god, dat is een mooie duif. En dat je dan ook wel kwam. Ja, heel veel andere mensen hebben andere ervaringen, maar wij hebben nou eenmaal deze ervaring. Dus dat zal ook iets met het systeem te maken hebben misschien. Dus voor ons is het gewoon belangrijk dat ze als jong minimaal 1 keer stam vroeg vliegen, dus 1 op 100 eigenlijk. En dan hoeven ze niet eens veel prijzen te maken. En het liefst op een wat verdere vlucht natuurlijk. En dan heeft zo'n duif ons vertrouwen voor de toekomst. En dan gaan we daarmee verder. We zitten naar die jonge duiven nou, met een langere afstand komen nou eraan. En dat is ook een criterium hè, om te kijken van hoe doen ze het dan. Op verdere afstand. Kijk, uit 100 kilometer dan heb ik nog al mijn twijfels erbij als je vroeg zit. Maar als ze verder weg zitten, op 250, 300, 400 kilometer. Als ze dan vroeg komen, dan kunnen we wel zeggen dat, nou, dat kan wel, dat wordt wel een goeie. Maakt het dan nog uit of het wind mee of wind tegen is? Moet eigenlijk niet uitmaken. Als het heel hard waait en het is 400 kilometer en dat is vroeg, dan is het toch wel goed denk ik. Dan zal hij het op korte, als mijn wind tegen ook wel doen. Zolang het maar geen echte waaivluchten zijn. Ja. Dus niet boven de, eigenlijk liever niet boven de 1600 meter ja. Of zo. Als ze daar boven zitten, dan vind ik vaak dat het toch een lotto wordt, eerlijk gezegd. West 3, West 4, dat is redelijk om te houden van nou, dat gaat niet zomaar. Zuidwest mag ook, maar niet te hard. Ja, er is 3, windkracht 3, 4. Nee. In 2019 ben ik op een huidig adres komen wonen. Maar dat jonge duivenspel werd zo uitgekleed en ieder jaar werden er vluchten afgelast. Dat ik het eigenlijk niet meer kon opbrengen om daar helemaal voor in te zetten. En omdat ik ook wat meer ruimte had gekregen, waardoor ik ook de mogelijkheid had om met oude duiven te kunnen vliegen, hebben we toen besloten om bij mij thuis ook met oude duiven te gaan vliegen. En ja, dat is eigenlijk boven verwachting gegaan, want 2020 was het eerste jaar. In 2019 hadden we maar 14 jonkies over. Ik heb toen aangevuld met wat latere jongen die we dit najaar nog hadden gekweekt, in september. En in 2020 begonnen met een stuk of 15 duiven. En in dat eerste jaar werden we op mijn adres meteen tweede aangewezen dagvond in de Noordelijke Unie, dat is de helft van Nederland. Dus dat was eigenlijk een droomstart. En de laatste vlucht werd ook eerst afgesloten met een eerste NPO en dat was met een halfzus van Linus, Odina. Die duiven hebben we toen ook meteen op de kweek gezet, omdat het een van de laatste dochters van Diablo was. Nou, in 2020 een hele mooie lichting jonge duiven. Achteraf gezien zaten daar echt heel veel supers tussen. En ja, dat zorgde ervoor dat we in 2021 eigenlijk super van start gingen en tweede nationaal kampioen Vitesse werden bij de NPO. Daarnaast ook 11e beste liefhebber van Nederland in 2021. Dus dat was ook gewoon een topjaar. 2022 was ook een superjaar, want toen werden we op mijn adres 10e beste liefhebber bij de NPO. Daarnaast ook tweede in de Gouden Duifcompetitie, dus winnaar zilveren duif heet dat dan, hè? Dus dat was ook fantastisch. En ook nog een nationale overwinning met Peken die de eerste nationaal RUVEC vloog. Dus dat is die duif van Mari die we daarna direct op de kweek hebben gezet. Nou, we zitten nu in 2023. Het gaat eigenlijk gewoon door. Het seizoen is nog niet gedaan, maar voorlopig staan we bovenaan voor het generaalkampioenschap van de afdeling. 10e nationaal kampioen midvond. We staan op dit moment nog tussen de beste 10 liefhebbers van Nederland met nog 5 vluchten te gaan. Dus ja, en ook daarnaast hebben Pizza en Pandemic, die heb ik net nog niet eens vernoemd, want dat zijn eigenlijk 2 superduiven natuurlijk. Met Pandemic en Olympic Pizza heeft Falco een geweldig nestkoppel in handen die afstammen van 2 absolute topduiven. Nou, in 2020 hebben we 2 heel bijzondere duiven gekweekt, Pizza en Pandemic. Mijn zoontje heeft Pizza de naam Pizza gegeven. En de nestmaat had hij Pasta genoemd, maar die heb ik later maar omgedoopt op Pandemic. Dat vond ik een iets stoerdere naam. Ook omdat het de coronajaar was, vond het wel toepasselijk, 2020. Nou, die 2 duiven daar waren als jong allebei al hele goede duiven. Ik had het eigenlijk al gezien bij Pandemic. Die duif stond me zo aan. Het was geloof ik de 4e of 5e jonge duivenvlucht. En ik korf hem in en ik zeg tegen de inkorver, was Bart Hogeveen, die nam ze aan. Ik zeg, dit wordt hem. Maar omdat hij niet de allermooiste qua bouw is, toen zei Bart tegen mij, wat, deze?
Ik zeg, daar wordt hij. En een dag later won hij de eerste in de kring. En toen wist ik eigenlijk al van, nou, dat wordt een echt een goede duif. Nou goed, als jaarling waren het ook allebei al goede duiven, maar het zijn echt pas losgegaan als tweejarige. Dus vooral Pizza, die is als tweejarige nationale asduif in de Pipa-ranking geworden. En tweede nationale asduif eendaagse vond, pikte die ook nog even mee. En Pandemic was vijfde nationale asduif snelheid in 2022 over 2 jaar in de competitie de allerbeste. Nou ja, omdat Pizza geen eitjes legt helaas, hebben we die dit jaar doorgespeeld. En ja, die gingen allebei meteen weer super van start. Een van de eerste afdelingsvluchten kwamen ze tegelijk aan, vlogen ze 6 en 7 tegen, ik meen 16.000 duiven. En Pandemic heeft later nog 2 keer in de eerste 10 van de afdeling gevlogen, waaronder een eerste op ruim 9.000 duiven van Chimay dit jaar. Dus het was echt een fantastisch seizoen voor die twee. Pizza staat momenteel met eigenlijk nog maar 1 vlucht te gaan voor een aantal liefhebbers die nog een midvondvlucht hebben. Eerste Olympiadeduif midvond van Nederland. Dus dat blijft hij waarschijnlijk ook. En we hebben Pandemic na 4 eerste prijzen in groot verband en 20 keer 1 op 100 maar op de kweek gezet. Dus ik hoop dat daarmee de toekomst veilig is gesteld. En het is ook prachtig natuurlijk dat je zo'n duif op de kweek kan zetten die eigenlijk in 3 generaties winnaars komt. Want zijn ouders zijn ja, Linus en Katja. Linus komt dan uit, die vliegt een eerste in de sector van Nationaal Shutterdun. En die komt uit Indy en Diablo. En er waren natuurlijk ook 2 supervliegers. En ja, dat is natuurlijk wel tekenend voor onze stam. En daar zijn we ook super trots op dat al die duiven erin zitten. Pizza die was in 2022 nationale asduif in de Pipa-ranking. Daarnaast was ze tweede nationale asduif eendaagse vond NPO. Ook dit jaar heeft ze weer super gevlogen. Dat zorgt ervoor dat ze dus in januari Nederland gaat vertegenwoordigen op de Olympiade in Maastricht in de categorie midvond. Pandemic is een van de beste vliegtoffers van de laatste jaren. Hij won 20 prijzen 1 op 100, 7 keer 1 op 1000 en 4 eerste prijzen in groot verband. Hij is de nestbroer van Pizza en hij was zelf 5e nationale asduif snelheid in de competitie de allerbeste. Omdat het kweekhok erg klein is en er slechts plaats is voor 6 koppels, kunnen alleen de beste duiven een plekje bemachtigen. Eén daarvan is de Piet. Piet is ook een geweldige doffer. Piet is gekweekt uit een combinatie van een doffer van Nat Scharlakens gekoppeld aan een dochter van Sirius. Dus het is eigenlijk echt een soort duif. Piet vloog 3 eerste prijzen in de kring op de eendaagse vond. 2 keer in de regio zelfs. Maar hij zat ook 3 keer top 7 in de afdeling NPO. Met name op zwaardere dagvondvluchten was hij vroeg. En we hebben gewoon echt heel veel plezier van gehad. Dat we dus ook hebben besloten in 2022 om Piet op het kweekhok te zetten. Paulina was altijd het favorietje op het vlieghok. Dat kwam eigenlijk omdat ze zo tam was. Gewoon een hele leuke duif. Dat is ook heel belangrijk in de sport. Hè. Het gaat niet alleen maar om prestaties, maar het is ook leuk als je een band hebt met de duiven. Maar goed, daarnaast was het ook een hele goede vliegduif. Als jaarling werd ze 19e nationale asduif jaarlingen. En ze sloot het seizoen af met een eerste prijs in de afdeling tegen ruim 6000 duiven, waarna we besloten hebben om Paulina ook op het kweekhok te zetten. Dit is Odina. Odina is een dochter van Diablo gekoppeld aan een dochter van Indy. Ze is dus een halfzus van Linus en heeft voor 75% hetzelfde bloed. Odina die won als jaarling een eerste NPO Châteaudun 517 kilometer tegen 4058 duiven. Ze had toen 8 minuten voorsprong. Een paar weken eerder won ze de eerste morningkoer tegen 1060 duiven. Ze heeft zich al bewezen in de kweek. Nazaten won al 3 top 10 prijzen provinciaal. En een kleinkind is een 5e nationale asduif jong geworden. Bij zulke prestaties denkt de buitenwacht al snel dat deze alleen behaald kunnen worden door gebruik te maken van veel bijproducten of medicijnen. Bij Wil en Falco ligt dat anders. Dat is alleen maar jammer voor die mensen. Hè? Als ze nou gewoon luisteren dat het eigenlijk niet allemaal hoeft. Ja, dan zou het dan heel eind verder zijn, denk ik. Maar in duivensport kennende is dat altijd al zo geweest. Hè? Als je goed vliegt, dan gebruik je wat. We hebben helaas nog maar 1 keer controle gehad. Nee. 2 keer? 3 keer. 3 keer al, ja. Ja. 3 keer controle gehad. Ja, en er is niks aan de hand natuurlijk. Nee, dat is jammer dat de mensen dat niet willen geloven. Dat ze alles moeten gebruiken. Het kost alleen maar geld en je hebt er niks aan.
En, want kijk, die doping, dat is natuurlijk dopingcontrole, hè, maar dat zegt natuurlijk niks of je wel of niet veel elke dag wat tegen de keel of wat met het water hebt. Nee, dat klopt. Hoe werkt dat bij jullie? Hoe pakken jullie dat aan? Hebben jullie een vast systeem? Krijgen ze elke week ontsmetting? Nee, we gaan meestal, als we denken er iets is, naar Mario. En als je zegt dat er niks is, dan gebeurt er ook niks niet. Dat zou natuurlijk onzin zijn. Als er niks aan de hand is, dan moet je ook niks doen. En dan kun je weer naar huis. Of je alleen die consult betalen, maar geen medicijnen. Als we kijken naar de medische begeleiding, dan krijgen onze duiven niks preventief, op één uitzondering na. Dat is dan paratiefs in het najaar. Daar durf ik toch geen risico meer mee te nemen. Ik heb een paar keer gedacht van ik ga ze niks geven of misschien alleen enten of zo. Maar ja, ik ben daar toch te onzeker voor. Ik ben daar toch te bang voor. Je hoort er te veel over van mensen die er last van krijgen. Dus dat is de enige preventieve kuur die de duiven krijgen. Dat is direct na het seizoen een kuur voor paratiefs. En verder gaan we gewoon naar dokter Marie toe. En daar is 9 van de 10 keer niks aan de hand. En als er wel iets aan de hand is, dan zie je het vaak zelf al. En dan wordt het door hem bevestigd. Maar dat is minder dan 1 keer per jaar. Ik heb afgelopen jaar waren de oude duiven niet goed. Toen zijn we de Marie gegaan en die zag het toch gelijk ook. En dan krijg je medicijnen mee en dan helpt het ook. Kijk, maar als je niks hebt, dan krijg je ook niks met hem mee. Niet. Maar dan had je wel gezoet. Ja, ik had het zelf ook gezien, dus hij zei gelijk van ja, ze zijn niet goed. En dan, daarna was dat gauw eigenlijk weer, was ze wel opgeknapt. Maar het jaar is toch tegengevallen gewoon, dus ja, dat heeft met het begin te maken. Je zei eigenlijk denk ik iets te laat gegaan. De duiven die moeten vanaf de eerste vlucht goed zijn. Daar werk ik ook ieder jaar naartoe. Dat geldt voor zowel de jonge duiven als de oude duiven. En als je dus vlak voor het seizoen nog moet beginnen, dan loop je achter de feiten aan. En met name bij de jongen moet je heel vroeg beginnen. En dan praat ik echt over eind april. Als je begint met vliegen met de oude duiven, moet je de jongen al gaan wegbrengen. En veel liefhebbers zijn gewoon te laat. Je zegt ja, op tijd beginnen met africhten, ja. maar ben je dan ook al op tijd om ze meteen zeg maar, wel een keertje te laten nakijken door Mariën al heel vroeg? Hoe doe je dat? Nee, dan ga ik alleen maar naar Mariën. Ja, ik ga gewoon, als we op standaardcontrole gaan, voor de oude duiven neem ik natuurlijk ook altijd een paar jongen mee. Dus ook als er niks aan de hand is. Dus ze worden inderdaad ook al een keer in maart nagekeken. Ja. Als we ze laten enten, dan kijken ze gelijk naar op het geel en zo. Dus ja, dan wat? Ja. En dan is dat al gebeurd en dan kan ik gewoon eens een week of 3, 4 kijken van hoe doen ze het. Wil en Falco hechten veel waarde aan een goede voermengeling. Omdat een mengeling zoals zij hem willen niet in de handel verkrijgbaar was, hebben ze een eigen mengeling op de markt gebracht. Deze wordt door Van Robijs verkocht onder de naam Ebben Speciaal. Sinds een jaar of 8 hebben we onze eigen voermengeling. Die is eigenlijk ontstaan omdat ik niet helemaal tevreden was over de mengelingen die op de markt zijn. En het is begonnen met de mengeling een beetje naar het idee van Fernand Marië. Dus die gaf altijd heel veel dieet, snoep, wat extra mais. In principe was dat 6 delen vlieg, 3 delen dieet, een deel snoep en een deel mais. Dat was zijn basismengeling. Ik vond het vervelend om dat iedere keer te moeten mengen. Toen heb ik een voerfirma gevonden die dat ging mengen. En toen hebben we de eerste jaren het voer wat verfijnd, zullen we maar zeggen. Dus op een gegeven moment veel tarwe eruit gehaald, wat standaard in veel mengeling aanwezig is. Wat hennep toegevoegd, wat gepelde zonnepitten toegevoegd, ook wat rode mais toegevoegd. Dat heeft toch weer een andere voedingswaarde dan gele mais. En na een paar jaar waren we op de mengeling zoals we die nu kennen. En die is dan sinds vorig jaar ook op de markt gekomen. En dat is een mengeling die we al jaren geven. En dat is onze basismengeling. En daarnaast gebruiken we nog paddy en energy mix. En dat is alles wat de vliegduiven krijgen. Dus ook geen aparte ruimmengeling meer of zo. Kwekers krijgen wel kweekvoer. En dat is gewoon een heel eenvoudig voersysteem. Dus de duiven komen thuis. Ze krijgen gewoon de vliegmengeling. Ze mogen eten wat ze willen en hoeveel ze willen. Dan wordt overgeschakeld op een mengeling met 20 tot 25% paddy. En dat wordt dan de komende dagen gegeven. Duiven mogen nog steeds eten wat ze willen en hoeveel ze willen. Maar ze moeten wel eigenlijk in principe alles opeten. Of nagenoeg alles opeten. Niet op de korrel, maar nagenoeg. En dan de laatste 4 voerbeurten krijgen de duiven gewoon weer volle mengeling. Dus dat wil eigenlijk zeggen, op de Vitesse is dat meestal gewoon puur vlieg.
En als het wat verder gaat, zit daar nog een derde tot 50% energy mix in. En dat is ons voersysteem. En dan gewoon 2 keer per dag, ook op de dag van inkorven doe ik dat. En ja, dat is heel makkelijk. Dat kan iedereen zo doen. En je hoeft er ook geen voerder voor te zijn, want ze altijd zeggen voeren is een kunst en zo. Dat is allemaal flauwekul. Dat is niet wiskunde. Nee. En ja, alleen net zo snel, zoals we straks in het hok al hebben gezien, kom ik in een situatie terecht waarin de duiven naar 2 verschillende vluchten moeten. Dus er zitten bijvoorbeeld nu jonge duiven en oude duivinnen bij elkaar. Nou, die jongen die gaan vanavond de mand in en de oude morgen. Dus nu krijgen de oude 5 voerbeurten zwaarvoer, terwijl ze een korte vlucht hebben. En de jongen krijgen 3 voerbeurten zwaarvoer met een iets verdere vlucht. Maar ook daar hecht ik niet zo heel veel belang aan. Dat zijn allemaal maar details. Het gaat erom dat de duiven goed zijn, dat ze een beetje opgevoerd worden, dat ze een beetje teruggehouden worden in het midden van de week. En dat is de basis. Dus veel mensen die hechten veel te veel belang aan details. Dan krijg ik ook vragen van hoeveel procent dit, hoeveel procent dat. En zo precies komt het ook allemaal niet. Het is heel makkelijk, hè. Daar vind ik het fijner ervan. Je hoeft er echt niet over na te denken. Je hoeft niet 1 lepel van hier en 1 lepel van daar. Gewoon, het is een makkelijke kan niet. Dus ja, kind kan de was doen. Buiten het voer geven we nog enkele bijproducten. Dat is eigenlijk maar heel weinig. Dus in principe hebben we gewoon vertrouwen in de producten van Dr. Fernand Marië. En dat wil zeggen, hij verkoopt de mineralenpoeder, gewoon de basispoeder, dat roze spul wat al tientallen jaren op de markt is. Alleen hij zal zijn eigen recept hebben. Nou, dat krijgen de duiven die kweken dus vrij ter beschikking in een potje. En de vliegduiven krijgen het in een potje, maar die krijgen het ook op zaterdag over het voer. Daarnaast geef ik zijn siroop 1 keer in de maand. En zijn conditiepoeder. Dat zal hoofdzakelijk uit vismeel bestaan als we het zo ruiken. En dat gaat op zondag over het voer. Nou ja, je kunt dat niet over droog voer doen, dus je moet ook producten hebben om het voer te bevochtigen. Nou, dus in de loop der jaren hebben we verschillende producten voor gehad en op dit moment gebruiken we daarvoor Cell Oxygen. En we gebruiken Daflor HE. Nou ja, daar kleeft het voer goed aan. Dus dat wordt op dit moment gebruikt. Ik sluit niet uit dat we daar over een paar jaar weer andere producten voor gebruiken. Maar de basis is gewoon de mineralen. Op zaterdag en vrij ter beschikking. Op zondag conditiepoeder. En dat was het. In het water zit nooit iets. Dat is vroeger ook wel eens anders geweest. Maar ik heb mijn geloof in bijproducten, in veel bijproducten wel een beetje verloren. Daar zit het niet in. Ook al denken heel veel duivenliefhebbers van wel. Denk je er ook zo over, Willy? Nou ja, ik doe dan die olie, ik heb gewoon helpolie. Dat is ook vetrijk en dat plakt goed, dus nou, dat zal het ook niet maken. Je hebt ook energieolie, heb je ook nog weer, dat heb ik ook nog staan, maar als het maar een beetje plakt. Ik herinner me nog een oud filmpje nog van jullie waarin je bijvoorbeeld blitzvorm en zo gebruikt hebt. Nee, dat gebruik ik niet meer. Daar ben je maar mee gestopt. Nee. Er stond op, ze kwamen 10 minuten eerder, maar dat kon ik er niet uithalen. Jij wel, Valko? Nee, vroeger was de Aviol en dat zag je toch nog wel, weet je dat nog? Ja, we hadden eerst Aviol en toen is dat op een gegeven moment ook uit de handel gegaan en toen hebben wij Blitzworm. En dat zal vast ongetwijfeld een goed product zijn. Maar dat zijn allemaal, er zullen wel meer producten zijn voor duiven die goed zijn, maar je kunt alles wel geven. Hè? Daar zit het natuurlijk niet in. Je moet een paar basisproducten geven. Mineralen zijn uiterst belangrijk en grit en kalksteen. En die conditiepoeder zal ook een toegevoegde waarde hebben qua dierlijke eiwitten. En daarnaast hebben duiven niks nodig. En ik denk dat de prestaties dat wel uitwijzen. En dat veel liefhebbers het beter kunnen zoeken in betere duiven dan in betere bijproducten. Als je alles moet geloven, dan kom je eigenlijk dagen tekort om te geven eigenlijk. Hè? Dat kan niet, 6 dagen. Als je alles wil doen wat ze zeggen, ja, dan kom je dagen tekort, dat kan niet. Dus ja, ik zou er maar gewoon eenvoudig blijven. Naast goed voer hechten ze beiden veel belang aan het dagelijks verstrekken van vers grit. Ik geef iedere dag tijdens de maaltijd vers grit. Daar meng ik ook wat extra kalksteen doorheen. En natuurlijk krijgen ze een paar keer per week de mineralen ververst. In andere hokken staat het op een warmteplaatje.
En meer krijgen ze niet, alleen conditiepoeder op zondag. En de mineralen gaan op zaterdag over het voer. En dan maak ik dat aan met Celoxygen of met Daflor. En dat is alles wat ze krijgen. Ik geloof niet in die mineralenmengsels die in die emmer zitten en zo. Dat vind ik allemaal onzin. Ik denk dat dit veel beter is. Gewoon een pure mineralen en gewoon grit. Je ziet ook dat ze meteen grit gaan eten, vers grit. En vooral die kalksteentjes pakken ze eruit. Ik denk dat er nog alles onderschat wordt hoe belangrijk dat is. En dat mensen meer geloof hechten aan onbelangrijke onzin, mineralenmengsels en zo. Terwijl het gewoon heel belangrijk is om een beetje vers grit te geven iedere dag. En ook niet stoffig te laten worden. Naast een eenvoudig voersysteem heeft Falco enkele jaren geleden ook gekozen voor een zeer eenvoudige manier van water geven. Dit zijn drinknippels, dus dan hoef ik geen drinkbak in het hok te zetten. Dus dat is gewoon voor het gemak. Ik geef toch nooit iets in het water. Dus dan hebben ze altijd vers drinkwater. Ik moet wel eerlijk toegeven, als ze thuiskomen van een vlucht, zet ik hier een drinkbot neer, want ik zie dat ze wel een beetje moeite hebben, sommige duiven, om daar goed van te drinken, zeg maar, in een korte tijd. Dus daar staan ze een beetje te hannissen daar, dat wil ik ook niet. En als de duiven terugkomen van de vlucht, zet ik ook buiten een drinkpot neer, omdat ik anders bang ben dat ze naar de vijver vliegen. Maar verder is het ideaal en zeker in de wintermaanden natuurlijk. Hè. Dus dan komt hier een automatische voerbak te staan. En die drinknippels, en het enige wat ik dan hoef te doen is schoonmaken wanneer het mij past die dag. Of eventueel een keer een dag niet. En de rest gaat dan gewoon vanzelf. Kijk wel naar de mest. Maar goed, meestal is dat allemaal wel in orde. Als ik zondag conditiepoeder heb gegeven, dan is het op maandagochtend vaak iets minder. En natuurlijk als ze terugkomen. Valt je dan wel of niet op? Nou, ik heb natuurlijk graag een mooie vaste mest met eventueel wat donst erop. Maar zoals ik al zei, meestal is het wel in orde, dus ik let daar denk ik een beetje onbewust op. Het is ook niet dat ik daar heel erg mee bezig ben. Nee. Kijk, als het mis is, dan zie je het natuurlijk meteen. Maar het is niet zo vaak mis. Een goed en fijn onderkomen voor de duiven vinden beiden erg belangrijk. Een goed hok is behagelijk, niet te warm, niet te koud, niet te vochtig. En meer zou ik er niet van kunnen zeggen. En, je moet goed, en het is pas goed als de duiven er goed uitzien, dan weet je, want ik heb een goed hok. Als ze mooi, prima eruit zien, witte neuzen, glanzen. En dan zit op dat hok, dan is dat hok goed. En als ze nog goed vliegen, dan weet je zeker dat het hok goed is. Daar hoef je er eigenlijk weinig aan te doen. Mijn hok is al, ik denk 60 jaar oud. Het begint nou uit elkaar te vallen, moet ik zeggen. Ja, maar je hebt natuurlijk ook wel veel gebruik gemaakt in het verleden van wat klepjes die je omzetten en wat windbreekgaas voor. Nee, maar dat is al heel lang geleden. Ja, ik kom nooit meer aan die kleppen. Het leukste is, de staat altijd los, ik kom er nooit meer aan. En ik heb een tijd gehad, dan was ik er nog te bang om mijn spijker uit te halen. Ik er zo mijn staan, vooral toen het goed ging. Ja, het leuke is, vroeger toen hechtte ik veel meer waarde aan allerlei theorieën. Dat geldt zoals hoe een duif eruit moet zien, waar we het nog niet over hebben gehad. Maar ook over de hokken, dus ik heb van alles geprobeerd, ventilatoren erin en van alles eigenlijk. Hè. Maar op een gegeven moment, ik heb goed contact met Nico Pronk. En wat op een gegeven moment eigenlijk wel snel duidelijk was, is dat het hok van Nico, een P&P-hok, eigenlijk overal voldoet. Dus of het nou in de wind staat, of uit de wind, of bij zee, of in het binnenland, dat maakt eigenlijk niet uit. Die verluchting is gewoon goed. Dus ik heb op een gegeven moment Nico in het oude huis al gevraagd om een P&P-hok neer te zetten. Nou ja, de prestaties gingen daar toen ook gelijk omhoog. En de hok heb ik zo overgezet naar de huidige woning. En een stukje eraan gebouwd. En dat zijn gewoon perfecte hokken, dus ik hoef het wiel niet opnieuw uit te vinden. Ik ben ook heel onhandig en ik heb ook geen verstand van verluchting. Dus ik heb gewoon een P&P-hok en dat functioneert prima. Het enige wat Nico zelf wel eens had, dat hij zag bij mij dat ik de duiven overdag wel in een ren had zitten bijvoorbeeld. Dat doe ik bij de jongen en bij de duivinnen. Die jongen totdat ze gescheiden worden.
En dat was een beetje tegen zijn theorieën in, maar hij heeft nou gezien dat dat ook gaat. Dus misschien komen we wel weer op het punt terug van je moet gewoon goede duiven hebben. Ik weet niet waar een goed hok aan moet voldoen. Ik weet alleen wel als ik op mijn hok kom, dat het, net zoals wat Willy zegt, het voelt behagelijk. Je ruikt er geen duiven. Ik vind het fijn om op mijn hok te komen. Willy en ik zijn wel eens bij liefhebbers uit de club geweest. Dat ik een stap binnen wilde zetten en dat er zo'n walm op je afsloeg. Dat je daar denkt van nou hoe kom ik hier zo snel mogelijk weer uit. En dat ik dan ook niet begrijp dat mensen in zulke hokken duiven houden. Kijk, het moet voor jezelf ook een prettig hok zijn om te komen. En ja, wat ik ook denk is, nou ja, ik ben wel iemand die ook regelmatig de stofzuiger hanteert. Er moet niet veel stof zijn in een duivenhok en dan heb je natuurlijk heel snel met duiven. Maar ik hou het allemaal wel schoon. Als de duiven los zijn, dan zet ik het raam open en dan haal ik de stofzuiger er even doorheen in een periode dat ik heel fanatiek ben. In de winter doe ik dat uiteraard niet zo fanatiek, maar in de zomer wel. En ik weet niet of het nodig is, maar het geeft mij wel een goed gevoel. Als je duiven begint, dan zet je een hok neer en dan kijk je wat de duiven doen. En als de duiven het goed doen, dan is het hok goed. En doen de duiven het niet en je hebt goede duiven, zeker, dat je dat zeker weet, dan zou je iets moeten veranderen. Ja, ik heb toen het hok neergezet en veel geluk gehad. Ze deden het tegelijk op. Maar je kunt ook een duivenhok neerzetten en als ze het niet doen, en dan moet je kijken, wat moet ik erin doen? En ik denk dat het zo eindelijk werkt. Waar het bij de meestal fout gaat, daar kan ik wel iets over zeggen. Het hok moet op de goede kant, goede windrichting staan. Dat wil eigenlijk zeggen tussen zuid en oost. En een hok op het westen zetten of op het noorden. Ja, dan zal het heel moeilijk worden om dat goed te krijgen. Ik ben toevallig gisteren geweest bij Benny Homma in Balk. Een geweldig goede overnachtspeler, zoals iedereen wel weet. Die had het hok op de verkeerde kant staan. Die had aan de achterkant lichtplaten liggen. Ja, die heeft het goed gekregen. Maar ik denk als je een hok op de verkeerde kant zet, dat het heel moeilijk is om het goed te krijgen. Ja, Arvid Beek had die duiven ja, ook op het westen en het oosten. En die kwamen op allebei ook weer goed. Die kwamen allebei even goed. Ja, maar dat was wel weer bovenop in een stenen schuur en zo. Ja, dus dat, ja. Dan zal het ook niet zo vochtig geweest zijn, want daar had hij een verwarmde ruimte en zo. Ja, nee, ja, een centrale verwarming erin. Nee, je had wel alles. Ja. Dat is ook zo. Ja. Westkant kan wel, maar dan moet je toch iets moeten doen, denk ik. Met diverse titels, zowel provinciaal als nationaal, mag Falco ook gezien worden als een echte jonge duivenspecialist. Het is vandaag 10 augustus. We zitten hier in het jonge duivenhok. Op dit moment heb ik de geslachten bij elkaar gelaten. Ik heb ze nu een week of 3 gescheiden. En we gaan vanavond inkorven voor de eerste afdelingsvlucht met de jonge duiven. En dan in het begin toon ik de jongen. In tegenstelling tot de oude, die krijgen de partner eigenlijk nooit te zien. Maar deze moeten nog het weduwschap leren. En ik heb het idee dat ik ze dan best eventjes bij elkaar kan laten. Dus dat ze in ieder geval weten waarvoor ze naar huis komen. Ja, het jonge duivenspel begint hier al heel vroeg. Het begint met een vroege kweek. Dus kweken in november of december. En dan begint de koppeling van de kweekduiven. En dan bijkweken tot ongeveer maximaal half maart, eind maart. Worden hier nog jongen bijgezet. En daarna moet het gebeurd zijn. Als de jongste jongen nog maar net rondvliegen, dan wordt er al met de training begonnen. Dat is zo omstreeks eind april. En dat begint met hele kleine stukjes van zeg maar het einde van de straat, 1 kilometer. En dan wordt heel langzaam opgebouwd tot 1 kilometer of 10. In een stap of 7, 8. En dan blijven we dan een hele poos op zitten tot vlak voor het seizoen. En dan gaan we pas verder. Dus vinden wij heel erg belangrijk dat de jonge duiven veel en vaak worden getraind. Dus we brengen ze minimaal 20 keer weg voordat het seizoen begint. En dan doen we ook aan alle trainingsvluchten mee als het mogelijk is met de jonge duiven. En dan begint het. En dat begint dan de eerste vluchten zitten de duiven nog gewoon door elkaar. En zodra het oude duivenseizoen voorbij is, in ieder geval de laatste dag van de vlucht is vervlogen, dan worden die jongen gescheiden. De oude blijven gewoon op weduwschap, dus de jonge duivinnen komen dan op dat moment tussen de oude duivinnen. En dan wordt de rest van het seizoen op weduwschap verder gevlogen met de jonge duiven. Nou, uiteraard worden de jonge duiven verduisterd.
Dit vangt ongeveer aan als de klok wordt verzet in maart. En we stoppen hiermee rond de langste dag. Meestal een weekje eerder, eigenlijk nooit later. Uiteraard, niet iedereen doet het, maar de jongen worden hier ook bijgelegd. En dat is dan vanaf ongeveer 1 augustus van 5 uur 's ochtends tot 10 uur 's avonds tot de laatste vlucht. Het voeren bij de jonge duiven is hetzelfde als bij de oude duiven. Alleen krijgen de jonge duiven de eerste paar maanden gewoon kweekvoer. En daarna wordt overgeschakeld op lichtvoer. Dus dat wil eigenlijk zeggen 80% vlieg, 20% paddy. En vanaf de eerste vlucht zitten ze in hetzelfde schema als de oude duiven. Dus dan krijgen de jonge duiven bij thuiskomst zwaar voer. Dan wordt er overgeschakeld op onze bengeling Ebbe Speciaal met 20% paddy. En zo de laatste voerbeurten wordt er dan weer Ebbe Speciaal gevoerd. En als er een iets zwaardere vlucht op het programma staat, wordt er ook wat energy mix aan toegevoegd. En dat is in een notendop het systeem met de jonge duiven. Wat betreft de entingen van de jongen, als de jongen een week of 6 oud zijn, dan krijgen ze de eerste enting voor Paramyxo met Rota. Een week of wat later, als het hele stelletje compleet is, ik moet eigenlijk zeggen eind maart, dan gaan we naar Dr. Marie. Die ent ze voor de tweede maal. Het is een combinatie entstof van de Rota met Paramyxo samen met een bekende entstof. Die is goedgekeurd, want de Rota Paramyxo die is nog niet goedgekeurd. En dit jaar hebben we ze ook geënt tegen paratyfus. En tegen pokken wordt dus ook altijd geënt. De pokkenenting vindt plaats bij Dr. Marie, tegelijk met de tweede enting tegen Paramyxo. En de pokkenenting doen we met kwastje, dat zou de hoogste effectiviteit hebben. We hebben vandaag 2 vluchten, het is 10 september. Dus het zijn de laatste vluchten, de laatste NATO-vlucht uit Niergies en de laatste jonge duivenvlucht uit Cortisol, 331 kilometer. Die zijn om 7:30 gelost. Het is nu bijna 11:30. Ik denk dat ze tussen 11:15 en 12 uur komen. Het is moeilijk in te schatten, het is een veranderlijke wind. Het is een hele warme dag vandaag, er is genoeg over gezegd en geschreven, over de hitteprotocol enzovoort. Het wordt 31 graden. Ik vind het wel mooi een keer een andere vlucht. En ja, we gaan zien hoe we het eraf brengen. Ik verwacht eerlijk gezegd wel een goed resultaat. En ik hoop vooral dat de 33, de 633 op tijd is. Want die zou eventueel nog nationaal duifkampioen jong kunnen worden. Dat is een hele goede jonge duif. Die heeft 5 prijzen 1 op 100 gevlogen op de 8 vluchten die we tot nu toe gehad hebben. En hij staat momenteel derde, dus als die op tijd komt, dan ben ik heel erg blij. Die komt uit een kleindochter van onze Roosje, waar het allemaal mee begonnen is. Een hele oude duivin van 2013. Dus die was al 10 jaar oud toen de 33 dit jaar geboren was. Gekoppeld aan een zoon van 2 nieuwe kwekers van de nieuwe generatie met Max, rechtstreekse schaalakers. Gekoppeld aan Odina. En die vloog de eerste NPO Chartreux in 2020 met 6 minuten voorsprong. Ja. Van daar vandaan. Eerste duif, dochter van Linus, gekoppeld aan Peken, eerste nationaal Rufec. Die duif staat bij mijn eerste aangewezen duiven. Die heeft al een keer een 10e in de afdeling gevlogen en is een van mijn beste jonge duiven. Ja, mijn clubgenoot die heeft er en Willy die heeft er ook. Er zijn in totaal 5 duiven gemeld. Deze staat er nog niet bij. Willy heeft er 1, die heeft er trouwens maar 2 mee. Dus dat is hartstikke goed. Mijne staat nu 7e gemeld. Dus slecht is het in ieder geval niet. Had beter gekund, maar als de anderen nou snel komen, dan ben ik toch wel tevreden.
Er zijn nu 45 duiven gemeld. Goed, op de eerste maak die zit wat los en dan is het ruim 1300 meter. Duifje van Willem de Bruin. De jonge duivenvlucht verloopt erg stroef. Achteraf gezien waarschijnlijk door een te vroege lossing, waardoor inmiddels ook de duiven die op de nalijn zijn ingekorfd kunnen arriveren. Komt er een aan, heel veel gang nog op. Oh, dat is die van Rick Hermans. Oh, nee. De 303. Dat is een van de Natour. Oh, echt? Ja, dus er was nog niks gemeld. En ik bedenk me nou pas dat hij op de Natour zat, dus dat moet een vroege zijn. Er zat ook super veel gang op. Ja. Dat is het jonge duif of wat? Ja, ik had de jonge doffers op de Natour gezet en de jonge duivinnen op de jonge lijn. Omdat we met die 2 nachtenmand en die 31 graden dat ik het niet helemaal vertrouwde om de jonge doffers hierop te spelen. Ook omdat ik er niet zoveel heb. Heb ik besloten om de jonge doffers op de Natour te zetten. Ik zat eigenlijk net te kijken hoeveel er waren en er was nog niks. Dus dit moet er vroeg zijn, komt er nog een aan. Dus de Natour komt beter, die komt ook uit de goede hoek. En dan kwamen de jongen niet. Of is er de 33? Wacht eens even. Dat is de 33. Nog één. Die is ook van de Natour. Ja. Dus ik ben blij dat hij thuis is. Dat was de 33 van de jonge lijn, de eerst getekende. Dus hij zit nog niet zo heel laat en hij ziet er ook nog goed uit. Ja, hij is wel iets te laat helaas. Maar goed, heel veel duiven zijn er ook niet, maar hij gaat zijn coëfficiënt ook niet meer verbeteren zo denk ik. Zijn slechtste prijs was 830 punten, dus ik verwacht niet dat hij er vandaag boven gaat zitten. Maar het was wel mooi te zien hoe die eerste kwam. De Super 33 was vandaag Falco's derde duif. Helaas niet vroeg genoeg om nationale asduif jong te kunnen worden. Uiteindelijk eindigde hij als 5e in de ranking bij de NPO. De duiven die op de nalijn werden ingezet, hebben wel een geweldige uitslag neergezet. Tegen maar liefst 6.770 duiven werden de volgende prijzen gewonnen: 1, 3, 14, 21, 59, 74, 75, 79 enzovoorts. Van de 17 gezette duiven wonnen er 15 prijs, waaronder 5 prijzen in de verhouding 1 op 100 en 14 prijzen in de verhouding 1 op 10. Weer een stuntuitslag, zoals die in Leeuwen vaker wordt neergezet. We hebben vandaag 2 vluchten gehad. Een vlucht uit Chalons en Champagne, daar in de buurt in ieder geval. Een jonge duivenvlucht. Heel slecht verloop. Ik heb begrepen dat de jongen niet wegkwamen. Dat leek alsof ze tegen een glazen muur opvlogen. Er zijn er op dit moment 5 thuis van de 13. Dus ik heb al jaren zo'n vlucht niet meer meegemaakt dat het zo moeizaam ging. Ook bij anderen. Nou, daarnaast hadden we een Natour-vlucht uit Niergies. Nou, die had voor ons wel een heel goed verloop, want er waren binnen no time 15 van de 17. Het gaat ook vrij moeizaam, maar het is ook 31 graden vandaag. Dus ja, duif moet echt een goede doen zijn om dan te komen. Nou, daar waren ze hier wel, want zoals het er nu naar uitziet zitten we 1 en 3 in de afdeling. Dit was onze eerste duif. Hij komt uit samenkweek met Gerald Enzing. Zijn vader is een de Bruinduif via Everling. En er komen al 3 afdelingswinnaars uit. En de moeder van deze is een volle zuster van onze Linus. Dus uit Indiker Diablo. Dat kun je ook wel zien, want deze doffer lijkt sprekend op Linus. Qua kleur, qua bouw. Ja, ik ben er super blij mee natuurlijk. En eens kijken wat hij voor de toekomst brengt. Zoals je ziet heeft hij nog een volle vleugel. Net 1 pen gegooid. De bouw, ik let er niet zo op. Voor mij is de mand de graadmeter. Als we nou naar deze duif kijken, die is prima gebouwd, hij is zacht. Nou, dat zijn goede duiven, dus in die zin dat zijn ze allemaal. Nou, deze is gesloten, dat zijn de meeste ook. Zijn rug, niks bijzonders. Bij de meeste duiven van ons niet. Ik geloof ook niet dat ze een hele stevige rug nodig hebben om hard te vliegen. Wat ik wel graag zie is dat een duif een karakter heeft. Dus als je hem een beetje de ruimte geeft, dat hij gaat proberen om weg te gaan zoals deze doet. En niet zo'n halve dooi in de hand, daar hou ik niet van. Nou, hij heeft 1 pennetje gegooid. En dan mag hij het volgend jaar gaan doen als oude duif.
En voor de rest kunnen we er allemaal niet in kijken, ook al menen sommige mensen van wel. Natuurlijk heel slecht gebouwde duiven kun je niks mee. Maar verder zal de mand moeten bewijzen welke goed zijn en welke slecht. Ja, hier zit de 633. Dat is onze beste jonge doffer van dit jaar. Hij is 9 keer mee geweest. En hij heeft 6 vroege prijzen gevlogen. En vandaag was hij er ook, maar helaas niet vroeg genoeg om nationaal duifkampioen te worden. Hij wordt denk ik wel duifkampioen in de regio. Nou, qua bouw, hij ziet er wel fantastisch uit. Dat is altijd. Dus deze die is altijd in zijn zondagse pak, hè, zoals ze dat zeggen. Maar het is een kleiner duifje, hij is wat korter. Zijn rug is ook niet zo geweldig. Dus in die zin, nogmaals wat ik net al zei, je pikt de beste er alleen maar uit door ermee te vliegen. En een handkeuring, dat is leuk om de allerslechtste eruit te halen. Maar voor de rest moet toch de mand bewijzen wat de goede en de slechte zijn. En dat is al moeilijk genoeg. Want een duif moet ook nog goed in zijn vel zitten om vroeg te vliegen. Dat verklaart ook waarom ze het ene jaar wel doen en het andere jaar niet. Hè. Er zijn maar heel weinig duiven die het elk jaar doen. En er zijn duiven die als jong niet doen en als oude wel. Nou, ik heb graag dat ze als jong wel een keer goed op tijd komen. Dus dat heeft de eerste duif van vandaag ook gedaan. Die was daarvoor ook niet zo'n hoogvlieger. Wel met de africhtingen was hij wel een paar keer heel vroeg. Maar daarna niet meer en nu weer wel. Dus, ja, dus die 633 die komt van Monique Nijs af. Waar we een paar kweekduiven hebben zitten. Dus als de duiven op een gegeven moment te oud worden van mijn kweekhok, zitten hier maar 6 koppels. Dus dat wil zeggen dat ze een jaar of 8, 9 zijn. En ze zijn goed, dan brengen we ze naar Monique. En dan kan die er nog een paar jaar uit kweken en dan krijg ik de eerste jongen zelf. Ik stel daar dan de koppels samen. Dus de moeder van deze is van 2013. Was een van onze beste vliegduivinnen. Ik moet eerlijk zeggen wel dat er nooit echt toppers uit, maar was wel een goede duif. En de vader is een zomerjong van met Max Kerodina, die ik dan daar naartoe heb gebracht om aan die oude duivin te koppelen. En zo haal je er ineens een topper uit. Dus als het soort goed is en de ouders zijn goed. Ze rollen er ook niet ieder jaar uit natuurlijk, dus dat zal wel heel makkelijk zijn. Ik heb nou met die jongelingen toch, of met die jonge duiven nou 10 doffertjes, 11 doffertjes nog. Ik verwacht er nou een hoop van. Ik heb ik heb er wel vertrouwen in met die jonge duiven nou. En waar zie je dat dan? Ja, dus ze komen goed naar huis en ze zijn al met plooitjes en al. Ja, ik verwacht dat je wel een goed eindelijk een keer ontsluitingen hebt. Het probleem bij het hok van Willy is de afgelopen jaren geweest dat Willy gewoon geen aanvulling had. En ook niet meer van mij natuurlijk, omdat we geen duiven overwenden. En als je dan vervolgens veel verliezen hebt met die jonge duiven, dan wordt het nog heel lastig om... Maar ik heb er nou vertrouwen. Ik heb er nog 27. Dus dat is al heel lang geleden. En we hebben geen problemen gehad met ziektes en ze komen goed naar huis. We hebben momenteel geen verliezen. Dus, geen kolie, nee. Het ziet er voor volgend jaar goed uit. Ja, ik heb er alle vertrouwen in dat er een goede bij zit. Ik weet dat wel zeker. Ja.